Maar er zijn verschillende mensen binnen het overheidsapparaat die er weinig waarde aan hechten. Die zaken gedaan hebben die de zaak tegenwerkt. Legt u even toe. Bijvoorbeeld, ja. Is er in 2018 een wet aangenomen in het parlement. En die wet is achteraf veranderd. En dat betekent dat voor die National Training Authority weinig ruimte overblijft om zaken te doen. Terwijl die National Training Authority een apparaat is, een werkarm is van het bedrijfsleven, van de hele vakbeweging. Ja. De grote armen in de vakbeweging. En toen in 2018 dat werd ingekort, hebben jullie aan de bel getrokken? De bel. We hebben aan bellen getrokken. Kennelijk was die klepel kapot. Ik weet het niet. Maar wat we weten is dat op 24 juli 2020, nadat de NDP dus de verkiezingen verloren had, en dan praat ik niet over politiek, de voorzitter van het parlement toen erachteraan gezeten heeft dat die veranderde wet gepubliceerd werd en haar familie, en dat is waar, haar familie heeft daarbij voordelen, de eigenaren van UNASAT, die hebben daar voordelen bij. Dat lijkt wel family and friends. Ja, family and friends. Maar luistert u... Ik zal dat even doorgeven aan meneer Bova. Nou, hij weet het. Bova weet het zeker. He, Bova is namelijk voorstander van het andere. De stand van zaken nu is dat we zitten en dat we bezig zijn een wetswijziging in te dienen. Dat gaat met horten en stoten.